Dat zit je mooi, hè? Nou, dat denk ik aan meisje. Ja, ze zijn alle actief. Het is, hij is aardig aan de gang hier. Zit er nog te komen? Het zit er nog te komen. Maar ja, als nou die kelder erin valt, dan kan het wel weer een tiert worden, hè? Nou, eens hier eens even zien, wat is dit hier alweer? Must eens even zien, joh. Hé? Ja, het is altijd, het is net alleen maar dat huisje hier. Als je nou rest, dan is je net een meisje, dus je scheurt alles, hè? Je boerenzweltjes, die wilsters, die lippen, de lurkje weer even in de lucht. Ja, ik bedoel, even een kop leeg, maatje, dat is lekker. Ah. Wat is er gebeurd? Nou, wil het bij je steen, komt er een broekoer en die gaat daar zitten. Nou, ik zei ja, de vogel ben nog net bij waarom, maar hij plofte er bovenop. Nou, of overheen, het is de 11 uur geweest, hè? Je krijgt altijd de kriebels even, hè, als dit juist.